1, 2, 3, slaan. 1, 2, 3, slaan. Zo leren Amsterdamse jongens en meisjes van 6 tot 14 jaar tennis. En ze leren het meteen goed, want hun leraar Gurovic is ook de trainer van het Nederlandse Davis Cup team. Deze demonstratie in het Gold Star Tennispark is er een uit een reeks waarmee de Nederlandse Lawn Tennisbond de belangstelling van ouders en kinderen wil opwekken. Tennis is een sport waarbij het vooral aankomt op reactiesnelheid en een goede beheersing van alle bewegingen, belangrijk voor de lichamelijke vorming van kinderen. Een goede sportiviteit vormt tevens hun geest. Het beste jongetje mag uitkomen in een partij tegen onze nationale speler Dr. Van Swol. En hij slaat een goed figuur. Langs de hele